De tentoonstelling in Groningen in het jaar 2023 over de Rolling Stones, een SIPT, is een echte trekpleister. Mensen komen uit heel Europa naar het Groninger Museum. Keith Richards, Mick Jagger, Ron Wood, Charlie Watts, Brian Jones en Bill Wyman hebben de wereld veroverd met hun opzwepende muziek. Echter heeft John Lennon de eerste nummers voor de Rolling Stones geschreven. Een van de voorbeelden daarvan is I Wanna Be Your Man. Er zijn in het museum 400 originele objecten te bekijken. Van instrumenten en kostuums tot zeldzaam videomateriaal. Albumcovers en dagboeken. Maar de hoogtepunten zijn de reconstructies van de flat in Eddard Grove waar ze samen woonden. En een van de opnamestudio's in Denmark Street in Londen is daar ook te bezichtigen. Romke Seidsma, het Hoge Zand, die liep er ook rond. In de hoop een glimp op te vangen van Mick Jagger. En Mick had zich in de toiletruimte opgesloten omdat hij de druk van de vele fans niet meer aankon. Het is een indrukwekkende tentoonstelling over de Rolling Stones. Zelfs als u fan bent van de Beatles of van Bob Dylan of van Neil Young of van John Perry, is het aangenaam. You can't send me dead flowers every morning. Send me dead flowers by the mail. Send me dead flowers at my wedding. When I won't forget to put roses on your grave. Will your city back bring your rose pink Cadillac? Making big